Lekker is het net natuurlijk, zulke verbaande stikken isolatiemateriaal die biologische boerin Anita de Vries van haar longenhelle in kwaad woord. Een buurtskip dat die letterlijk onder de reeklaai van Gerkes Kleester. De avond dat we de koeien gingen ophalen, zagen we dat hier en daar een stukje liggen. En toen hadden we zoiets van, goh, zal dit op meer plekken zo zijn? En toen hebben we toch besloten om dinsdagavond de koeien binnen te houden. Want dat adviseerde ook de Friesland Campina aan ons, die al contact met ons hadden opgenomen van, hebben jullie ook roetdeeltjes in het tand? Dus toen werd je ook scherp daarop. Bij het cheesefabriek rikkert het nog heel tijd. Er zitten nog steeds kleine brandhaarden in het pakhuis van de kaas. Dus op verzoek van de brandweer worden nu delen gesloopt, zodat de brandweer nog beter bij die kleine brandhaarden kan komen. De ski is behind blunt uit het cheesepakhuis. Van productie komt het hier voor eerst nog net. We kijken nu ook naar de bouwtechnische staat van de panden die niet door de brand zijn getroffen, maar die hebben natuurlijk wel geleden. We moeten ook de installaties nog goed controleren, daar zijn ook deskundigen mee bezig. Maar op dit moment is het nog te vroeg om dat in detail aan te kunnen geven. Welke onderdelen op welk moment weer kunnen starten. Maar voor de kaasmakerij ziet het er gelukkig relatief goed uit. Mal kunnen we het naar orenvestigingsrieden, liekers Ljouwert, Marem en Bedum. Dat is natuurlijk een inspanning voor veel mensen. Ritten worden anders, de bestemming wordt anders, maar dat is allemaal heel goed gelopen dankzij de inzet van alle betrokkenen. Neffens wetterskip Friesland is oervlaktewetter waar gewoon te broeken, om in te zwemmen, te visken of voor drinkwetter van vee. De Fries houdt de kei toch nog binnen. Het is gewoon veel dat koeien dus ben, want ze zakken in de molken, want ze willen graag naar buiten. De buiten is de grijden toch meer voedzaam op dit moment. Bovendien wordt ook het advies gegeven om wat we nu maaien, om dat even apart te zetten, want je weet niet wat daarin zit. En we hopen dat we eigenlijk op korte termijn weten waar we aan toe zijn, want het hangt een beetje en dat is gewoon vervelend.